Stay tuned, Kulturu TV. Unom nee desko tu kwalite de mai paku anere. Amora gevaarlijk zijn de in atoso. Na teu abiwang. Gedemotiveerde verpleegkundige of wat gefrustreerde datra. Masiki lai en de masa abasiki de ma abmoni. Nou voor de gek, aan door voor de keer. Je moet ook zo voor mij vreemd. Nou, vliegende president. Maar de lasterverkrachting, sameshi jaina kondre. Na so kerki man. Luku kulturu TV traga. Milobi pale wat ala de me luka programma di. Saudara at boy, at televisi mi esuku bos. Me ope bun traga onat me si sa. Ma mek demante ko ang voorbeeld na uno mo te uno na man panel jar. Kulturu TV. Kulturu TV, alstan sana yung weer op locatie met de heer Gerald. En we kennen de heer Gerald altijd als een objectief persoon. Wamasa, ja, ik zou niet zeggen dat Tramanolo bakondre, maar hij heeft altijd een andere visie. Kortom, amasi abang een visie like, ja, rokot tranga fusit u kondre samen, maakt niet uit wie aan de macht is. Meneer Gerald, de economische situatie, na lange tijd gaan we in gesprek. Ik kan het domein drapen, mee. Na lange tijd gaan we in gesprek. De economische situatie nu, die Ubego vorige lees in gesprek, daar kan ik me nog even heugen. Koers kan dit op maar 18, 17, nu is het 32. Isabi, zou je op te zeggen dat op historie dat hij. Gaat het de goede kant op, want het kan ook dat het de goede kant op gaat. Ik ben wel, bij de 18 takatje. Dus je wist kreken in een model van Consofara. Maar je ziet dat jongen, dus nou was zo'n opgezette zaak toe en dan. Akkoord, maar gewoon loopt zo, op een wiki, to drill lazy. Laat hem lukken vast in een model dat alle vast kost wat kost. Of dus hij komt er diri. En dan moet je telefoonmaatregelen. De vader moet betalen, dan moet je telefoonmaatregelen. Als maar voor HI, collapsing van ding. Maar dan moet je telefoon strafu importeren naar de sandati. Maar dus man moet je sandati. Vader hij komt zo diri wel. Dat de man feti. De instructie van een model dat je met je eerlijk. En je denkt dat, want altijd werd er in ons hoofd geplaatst, of tenminste in ons hoofd gezegd dat met name de VHP'ers bij Hora koers toen der tijd, isabi togi bouta, maar nu dat even lukken dan naar dezelfde VHP Hora koers gaan baka, of je denkt dat naar de kapitaalkrachtige mensen, isabi is het a complot, so maar je denkt snap baka asot koep disi. Met de kapitaalkrachtige me denk je hè. Of met de voorzichtig in een model. Want je ziet dat jong bepalen, maar je lukt wat. Dus dat is business. A erotori no econo. Want a business no sansa allemaal wani. En de maat wanneer moro uno. De kapitaalkrachtige. En de goede man is van akondere moro. Of san diri of san no diri. Misschien de man kan schuldig toch her in een model era. Want san no bij diri zo. 1, 2, 3 zo snel aan de wand dat era. Dus dat na model dat mensen toe era. En zou je tak omtrent abeleid, je vindt dat abeleid zwakkie, want de man tak hier, if de san ego na look to say, isabi in de winkri, dan heb je toch van je kardemang de ambtenaren, van je kardemang migado de controleurs, samus luku den prijzen in de winkels. De man dat moest stay op toch, maar agerslik, de man op grip op de man, want de man vindt dat hier, a winkelier schreef, epai, ekte kei hargi en dala, isabi toch? Van model dat hij. Dat land moet zorgen dat een model dat ernstig aan betrouwbare mensen check de man. Of je bij leidt op een europrijs dat we van euro 28. Toch, dat euro 31. De man vindt dat jongen, aan de man zegt prijs moro. Maar je bij 28. Dan kan ze 32 nou. Maar dan kan de man bij moro. Dat zegt 28. Dat de man komt niet te boven op is dat hij. Dus de man bloeien van scherp, ze mogen guastrafu. Als ze willen guastrafu, man in de morgen man tak jongen. Je jama buto no mo. De man zegt dat met guastrafu. Putra man kan bij moro vrij, want niet bij een plek merkie. 117. Dan moet ik attraver een keer toen ze varen. Heb 140. Dan moet je naar koers. Dan moet je eens dikstal. Maar dat koers saka. De man is saka. Daarom moet de man in problemen komen. Want daar maar saka in saka next. Zo'n daar maar hier prijs no mo. Dus de man op zich maar wan gado. De man dat ze op de winkel. Wie ze hun staan was niet. Maar pak de aan dus oh de na serif morse rijden ze. Alle die koersen op uno. Dan zijn dat hier no korio. En van de karoko.
Gruntu seref de man seref yara schuldig ano wenkri wang. Want de gruntu de man bay nga dalanga de wanda tiara. Dus de man se was schuldig. Depresse he a gruntu samuste também trawa gruntu. Dus anas nesi wang. Dus je Lucas Santa kina wenkri. Maar usre na mai dwang usre piera. We zijn tra de geerders kono no. Of fam si de man danga trend dis no. De man tranga he model. Je verstaan? Want a gruntu, a fileba president. De nek san kondiri ne o me olie pai. A gruntu e gro. Da me moni wani. Imnya ma wens de mai bigitum si. Ala mes ke wens, maar over drijf. Dat heb sanga de man toe, de man je broka kondere toe, de man de gruntu man. De man tak de mai bai diri ang de wan dati. O men diri yang bai de grondstoffen. Mes anga de sandati. Nga de bless ja. Maar de mai direct de man bai de sanga dalanga de sandati. Maar even. Ja, en zo je wampje hustle ook toe tijdens haar interview. Yes, mijn brada, we gaan chillen. Apis dat de man leba kondere en gruntu man toe. De mij safatori. Je verstaan me toch? Ja. Maar de man zelf werken mee. Dat ze dat niet zo doen. Dan moet je zeggen, jongen, je op een gruntu prijs. Of de Haitian eco SRM minder dan maar in zee. Een man of ja Haitian. Dus heeft ze de man stranan jang. Dus ik weet doe usref toe toch. Dat no boom. Dat moest tak tuara. De prijs op maar de man stranan man effect taki. Faiden stranan man seref op de gruntu seref prijs. En de winkri wang. Tak is hem op een prijs aan de man. Aman faiden man. E de man so de man tuara de gruntu man. Tak no. O je pa volk toe man. Dat is niet nodig. Ja, er is een heer hier die u even weer wilt helpen. En zo ziet hij het hier tijdens een gesprek dan. Zo lees hij. Ja, oké, we gaan door, Gerald. Gerald, van wat kan een situatie nou doen? Want op een gegeven moment, een situatie kan ontstaan tussen, is op ubeabing tussen Sergio Gentle en Raul Hellings. Isabi en Ushitak, vele mensen zeggen de president heeft de revenge genomen. Isabi, matras ma etak hier no. Maar hier nou, like scout ino man, doe dit soort sandati. Isabi toch, je na scout man, dus stel aller tijden moet je weten dat ja, je no kan go in protestacties naar een soort sandati. Fayushi a heer proces dati. Sang kom sa want we shi KPS ref go in staking. Isabi mi kan huig mi leg jafish you. De mas ref snapu tapahir pasi. Sana you meaning tapahir peace process dati. Ja, te is dat bepaalde zaken gebung, je mag kom op. Maar sabi grenzen toch een model dat hij. Vooral jullie politieambtenaren, misschien of meer als koutu. No, de man nog hier in een model dat hij. Je sabi grenzen, je neemt go buiten je boekje toe toch. Want van je man, grenzen, je sabi vrij nog mag. Zodat het een beetje dat je nou aan sandape, dan mensen de man op sas koutu, te als koutu dat jongen afversperren de zo. Ama te als koutu dat opzet, ama de mak op samen wachten even. Dan man drukken door. In wakti, de man ben voeren gesprekken met venera. De man ben go in een soort actie dat era, uit mimenera. Meneer teke partij, meneer de partij dat era. Maar na man dat in een model dat hij fout, me vind niet. Toch voor de man. Maar zomaar fout je vindt. Je vindt een president fout, voor teken naar resolutie of je vindt Gentle naar Hellings. Want dat was al 5 maanden geleden. Isabi, fayushing. Want de manier ook doet de pastrati tak yama president shitak asan de in rustig vaarwater tot dan maar beka libenso. Want door asan dat die mek isi no de walusot actie de man kwang walusot actie tap strati baka nang walusot saniwar onder die CLO. En meer NDP is refi ja wan ko ondersteunen actie ook toe. Arik dat met hij toch. Die de man tro actie. De man de follow baka de man of de man de follow. Alan bo asabo plato is alles goed de baka man. Et puis mimine maar we zien dat jongen no dat in het teranga of de maar we want dat in de insanga yo dat allemaal moet leggen roken dat no aan de fout. Dat is misschien dat man dat misschien no dat toch in aleti. Dus we willen feti alla fasi bo willen feti. Maar dat mensen dat no de groep is kook te refi. No dai baka. Na bon aan de wand dat. Mi no later. Dat mensen toch de killer zijn dat alla fasi ai de maar winnen na model lati. Dat mi meaning. Oké, terwijl ik op Chimorofara, dat we zien dat in Suriname een bepaalde situatie. Terwijl
Begop Chimoro Fara, mi bekarte aan ba a situatie nu in Suriname. En DP beslist dat de mawango ondersteunen actie. Isabi toch sa siyalo e voer na ngawan tu trafakbonde. Fayo si api story dati. Eigenlijk moet hij geren, jare tapu. Maar dat kan jongen de man op de sanera. Maar jare tapu, wist de man voor actie. De trauma is no saka. De man horen zo, de man sap de wette toe. Jo staak, jare kong. De man mag staak, maar je ziet dat alle fasi, de man drukken door. De man mag staak, maar toch mi vind taki. Amore bij de man liefde comité trajaren, want de man no saka. Na gewoon druk door de spanning. Want de man no saka, we de man die de man no, de man zijn gewoon die me. Ik voor de man den trouwen, de man bigi moro dat hij toch. Ik voor heb je toch, dat aan mij meenemen no korio. Voor mij, voor de jaren tapu, me ko live peaceful on fasiera. Ta jari opo, dat we luku sa we do. Je weet toch, want de eens situatie no boom, we de economist toe, hè. En je go from go. Maar door overleg praten, akal leuk, de man dre paraboto. Bino korio, wat kan dre boto? Als ze naar doorwerken, praten en de one dat hij. Doorwerken is hard werken. Maar staken, ano, chano. Je vindt dat moeilijk het voor ja, binnen een parlement in een piswatra sa udeja so tak de man kom bijeen. Isabi want akan de so tak bauta santoki ala de bigi edema harkawang. Isabi to Rusland met name ook de erevoorzitter harkawang tak ere. Vouwen los dat probleem ja op. Zie je dat nog moeilijk gaan in Suriname? Wordt er nog etnisch politiek gevoerd? Jere, allemaal niet op alleen post. Ik van iedereen, je taki oppositiecoalitie. Of je net stel je op positief. Uno kawan nooit. Maar of je tak no zo, you know arkaman. Je tak een boom, voor allemaal kawan. Maar you know want kom. Je fight no more. Ik denk, de man want do dat hier. Ik no korio. In een model zei taki. Abo boom. Hoe lost den probleem op? Maar dat met je toch, te asamu seti, tramane GGP, tramane G anu, tramane fight no more. Dat ane bunja kondere toch. Hoe je de man atermen, alle fasi, want je de man no saka. Wie ze de man do, tramane de boka strata, want de me lugo pa losani. De man no saka, den school, de man saka den van die want, de man saba pork ba, ze de man odu. Dus, fuka, de man kawang, ano een probleem. Maar de man no wani, de van hoe hard dape. Ama no architect jongen. Rusta stakera. Want die mi elk, de man tak oké anu yari net tapu de man tak une luka yara kondere tranga. Maar anu chamu se go aparecer Jimmy er. Want de man no saka 100 meter view. Zie je het nog goed komen in de komende 2 jaren? Gewoon even kring voor jou. Se bribin gado. In de denki negatief toch. Am kom boom. Mine brib takru toch. Mina positief me denki. Me tak sana mus go takru. En mino parte ko tak altijd. Amus kom boom toch. Wie soms dong of je dat anum kom boom no. Koers mus go termine koers mus go 100 of 100. Wat heb je ermee? Sabi nga je bereik dem ching sanda baka migram ching. Ta door 100. Nou fuck op toch. No hoeft tak am kom boom. Mino wist takru di mi kondere man. Tak jongo. Soms dong dape anum go boom de one dati. Dum chare go boom. Af je mek moeite go boom. Ta kom boom ya. Maar voor je moet je vaak takru. Dan kontakru, maar mino na kontakru. Lugo ben na asanda betra dit, dan misschien alles er na man, dan ik sang. Asan sweet is opvaarlijk jongen. Ja, dus me konta pa vraag dat je hebben over afgelopen zaterdag afwezen onafhankelijk. Ja, want daar is er ook heel veel kritiek om hoor. Heineken heeft wat georganiseerd en je hoort vaak, ja, Surinamers klagen op Facebook, maar asurlijk strana ab money. Want if je lukt den prijzen, isabi toch, afwas van de mango chillen, daar ger strana be ab money. Dus zomaar de mij klagen. Sana you meaning tapaturi dati. You sorry toch, respang. Dat you sorry toch. Alibina spar. Toch? Ta ten fi dore chelo, da chelo. Da chelo. Maar because ka last wali bitranga. Tak you go chelo dape. Da anosma yedu, ano president yedu, ayedu you serefi. Ibore sa meta kitok. I mak chelo. Ma abe bu mi na maklei. Okay, one black beer fay tek man, may drinken lek water. Ali bitranga. Maar je may bayen 2 3. Dus ontspanning is nodig. Maar ontspanning is nodig ja. Mino korio ma. Bago sa meshi dape des makanit. Abe bu mino korio. Des am orga moro des sandati. Mino korio amus de. Des amus de man. Wa ontspanning van nodig toe. En sa you fin om het feit dat wan heersot hari trusukong ushitak meneer Dijksteel schreef wie de man verontschuldiging die president voor om het feit dat
smabende na presidential palace sabi dansi e chela drapet pa balkon. Sana yung meaning tapaturi dati. Perhaps no mga biggie Jimmy nga you've go to of them not go office de may dansi de mga parliaments lit. Is not low San Jimmy. Is that in my dance? Is that ano one like is that ano one kerky? Yeah. Is that that is mamus mga kanit ko de frey. Is that no magde one edati this man is dati. Apa mga vrouw da pang no kan de voor gaan de bedwing. Apa dis chela van sa ontspanning. Des maar de LB mee, daar is het toe. Of de jura, des maar dat den bedi. Des heel taki, as mone. Of des maar de LB voor mij, dan je chela je dans, des mij chela. Daar is het toe, want we zijn één. En natuurlijk is man yang ada wanda tiara. Maar die mi na normaal era. A president mag bigile van konen president ada wanda ti. I mag go daar, en de parlement. En mag bigile maar mi wali bisma. En een parlement of sang. Die mi na konen era, en van fasera. Mi mango da petu go dansi era fa de fanudu. Da me lukuli basei. Adem zek no heilig president pegado de. Ida me klausan ma pa parlement da pa chintori. Nga yung mango ko dansi. Dat mi ne lukuli sa na tio na tali bisma elektronis si fini. Is dat chintori. Ekto, mi na yung mango dansi ko na parlement. Ker ko no me ki adigheid, ker ko no me sandati. Pegado de. Ma parlement. Nga PDD no me klausan ni. Ay president nga yung mango dansi ko, a parlement ko dansi da po president na lausan Jimmy. True. Echt hoor. Hey, Jarel, tot slot, even bij apwan boskopu gi den namang in a situatie, in a piswa traditie. Want je hebt altijd van die positieve boodschappen. Is dat toch, sandat bode? Yere, weet ik gewoon denk ba, maar je ziet dat jongen, toch ook een moro tof, maar no jou wat tof. Want te luku TV tak ba, te luku om agrontapu, de ziet dat je wat bent teranga maar aan unu wande tu. Maar sa monta ki op het beste toe. Am kom boom. Uno wins takru. O wins boom. O wins takru. Minanga yung ngayam chegaram chima nagsaran. Wins sumas dong. Nu tak tamara akurs miskong 60 kang 100. Sa monta yung sarana mang uhortay uparani tu. Forami kondre mang. Uno musu reaction na mo. Da une prani, da une gwin aksi. Aksi no taka prani, ano aksi ko tap strate nga de wandati. Dubung sani. Fuda yup chim bu up. Frade yongwa, no longo tek bere. Frade meisjes, den boy kontrong, de man negwas ko trong furmang. No longo lukutak ai. Want ay Hindustani, amana bu moro yu. Meisje alamay da insei. Tamare taka mambu amap moro yu. Ma alamay da insei, de meis kapal. Nanga roko. Sa monte mi konre mantu. Luku para. Berkopondo. De man prani, de may kon bay sana kulijano mo. Para. De may longo sanda be ko sergi de manda pe. Tel de man be prani ja. De man be longo taki sandiri, korodiri. Dat we want de man me tak prani hebi. Afu so skur de man be tak ko yarting. Me ka consumat ja vruchtbaar. Tok, da gaan ik om lekti. En de blikjes waren voor de nasi. Dat we want de man toe. Uno Biden. Ubay ko natiru sanda una firen tarang ubay sa fan hudu lib de ma de san for falin de ma wenko de ma ser diri to da de horen sanda pe sa fan hudu bay sa ina wenkri ina mus bay sa ina fan hudu blexes sani nya natur o me for de taki ma de ma kritis de ma yotak de stak anego bung ma de ma ne taki isabi to ma ti de ma so den kondre ma de ma lutar de ma mete yimi mi so antori san pitap tv ama cha wan ni so da pe land bow de man tak neman de eens maar de man ne prani abusi de me jaar 40 jaar. Ik word zelfs met de man geven de man mee blak am prani. Dat belangrijk. Meneer de races bezig. Met allemaal lukum ook kuya na met ken baka. Da me shit tak allemaal pranda pa la kondre man. De man na ten taki di se agrutu puru ina ma serendiri tu. Te allemaal prani de serendiri no. Sipu wiri ina ma serendiri tok alai tok. Maar we ne prani e krago na motak kuli. Da yo abeno me jaar wistra ya want regering kong. Ine praat autasem dat mi want tak hifo mera tak de man se koiri na mo op sande baka jari prani agronta ponelek fosi moro mon da fieta na po yo krako na mo ya bigi grong ye tak ai kuli Hindustani ade once prande wap anu ade de wap anu to dat we bon hifo na me dat en no give up no tak yo opina ano kombu dat no do nooit ja wat era krakti blessi salamut blessi 100%. En zo hebben we het gesprek gehad hier met Jarel, de welbekende persoon hier. Ook hier langs in de stad.
sa SRM Hustle. En ja, hij komt altijd met die positieve boodschappen hier op onze channel Kulturu TV. Als dan sana jongens signing out en we miti Wantra Lazy Baka. Dag Holland, ik wil daar Dag, komen, Holland. want ik pinaar hier als een raad. Wambari Teana, Wogoluku na Kulturu TV. Tam Sabaka Gang, de Canada Pewang. Ja. Tijd voor het nieuws. Go look up je nieuws. Kulturu Nyusu. Paste va stratis respuntu. Unde baniu. Sadef arkina nieuw. Kulturu Nyusu. Paste va stratis respuntu. Suriname zo'n hele klan. Maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriyo, ya fans of shini, isha idol in distance of innings, dambotaki on the right place, different colors, one stage, go, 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 be alo be grow, be we la fu as I guess that I go, be korosi na ngale take blow, yeah, be horde, gia pina follow, be descapudi e si ya no wolo.